Boksen? Ingewikkeld boksen? Ingewikkeld boksen? Nee. Luister, zo. Ja? Ga in. Ja? Zo. Leuk jongen. Mijn naam is Radboud Droog. Ik ben geboren in Leeuwarden, 1971 en ik werk voor Culturele Hoofdstad. Ik werk op de afdeling redactie. Dat betekent dat ik veel stukken schrijf voor Leeuwarden Friesland 2018. Ik zorg dat de media, vragen vanuit de media die over Culturele Hoofdstad gaan, komen meestal via mij binnen. Op het moment dat de vragen binnenkomen overleg ik met onze specialist in kwestie. En dan krijgt de journalist zo snel mogelijk een antwoord terug. Ik ben een Leeuwarder. Ik heb geen zin om na 2019 met een schaamrood op de kaarten door mijn eigen stad te lopen. Ik wil gewoon dat het een evenement is dat slaagt. Ik doe er alles aan om het een succes te laten worden. En ik weet zeker dat al mijn collega's er zo in staan. Veel gehoorde vraag is van waarom verkopen wij onze stad zo slecht? Ze zeggen het is hier fantastisch. Er zijn heel veel veranderingen in de wereld momenteel. Er is heel veel ellende. Gaan ook dingen goed? Nou, hoe kunnen wij daar met z'n allen in Friesland voor zorgen dat we misschien een voorbeeldfunctie op ons gaan nemen? Pak hem maar wel snel. Ja, ga je gang. John Radboud. Ik werk aan 2018.